Wijn onder een regionaal label. Dat is waar ik u vandaag kom over vertellen. Na deze week nachtvorst, ik ben zelf fruitteler. Ik kan u zeggen, we hebben maar 1 nacht gehad met nachtvorst. Het kan nog altijd veel erger. Wij zeggen als fruittelers, als de vorst aanhoudt, dan is het pas echt erg. En een inside Belgisch grapje natuurlijk. Vooral in België, als de vorst aanhoudt met de Van Saxen-Coburgs, is dat een beetje gevaarlijk. Hè? Zo, dit is ons logo. Haspengouw, smaak begint hier. Je ziet de vork. Wij willen ons toerichten op hetgeen wij produceren in Haspengouw, van dat ook op tafel te kunnen brengen in de horeca, in de restaurants. De wortel symboliseert onze vruchtbare bodem. En nu heb ik het goede knopje te pakken. De achtergrond. Ik ben Karel Vaas, ik ben fruitteler. Dus ik heb nog geen wijn. Ik ben daar ook niet echt van plan, want ik amuseer me veel te goed met onze hele speciale, bijvoorbeeld handgesorteerde kersen, onze hele speciale appelrassen. En bij wijze van grap probeer ik eigenlijk mijn premium appelsap zo duur te verkopen als jullie wijn. En ik denk op die manier kunnen wij elkaar heel waardig versterken. Maar wat is nu de uitdaging? Hier staat ook de kaart op met klimaatopwarming. En inderdaad zien we dan en kunnen we ons de vraag stellen, worden wij de nieuwe wijnregio? En wat dan met de BOB Haspengouw in ons geval? Maar nu ga ik u even laten nadenken. De kaart van Frankrijk. Even nadenken. Waar denken jullie dan aan als ik u die zo laat zien? Het is stil. Regio's. Uiteraard hebben wij aan regio's gedacht. Bourgogne, Bordeaux, Champagne. En de vraag die wij ons dan in België moeten stellen, waar moeten wij aan denken? De wijnregio's in Vlaanderen. Er zijn de verschillende BOB's. En wij zijn dan vooral geïnteresseerd in de eventuele BOB Haspengouwse wijn. Nu, ik moet onze directeur Nicolas excuseren, die zit in het buitenland, dus ik ben de voorzitter, ik kom eventjes hem vervangen. Maar er is een beetje een probleem rond die identiteiten. We hebben dat vandaag nogal gehoord en dat is ook normaal. Wij moeten die ontwikkelen. Maar de vraagstelling is, hoe kunnen we het beste een identiteit ontwikkelen? En ons antwoord is daar natuurlijk op, Haspengouw is altijd een regio geweest van voedselproductie. We zien dat in fruit. We zijn ook een heel toeristische regio. En we hebben dus eigenlijk veel potentieel in uitstraling om een wijn te hosten vanuit een regiogevoel. En dat is ook wat we dan willen doen. Haspengouw, het regionale label, is dus voor landbouwproducten en streekproducten. Landbouwproducten uiteraard in Haspengouw geteeld. Streekproducten met ingrediënten uit Haspengouw, eventueel ook niet helemaal in Haspengouw geproduceerd. Dat kan wel. Hè? Dus wij gaan producenten accrediteren en ook hun producten met een kwaliteitslabel. Dat is ontstaan rond een project Tafelen in Haspengouw vanuit toerisme. We hebben dat verder overgenomen en we zijn nog maar gestart in september 23. En sindsdien hebben wij een vliegende start genomen. En zijn wij een hechte groep met inmiddels 25 erkende leden. Maar op onze volgende vergadering gaan wij nog heel veel nieuwe leden bij gaan opnemen. We zijn die aan het inventariseren. Die vragen komen ook binnen. Is ook mijn vraag naar jullie. Zitten jullie in Haspengouw, produceert je iets en wilt je aansluiten bij ons? Ja, ik raad het u aan, want wij amuseren ons goed en we gaan ook heel hard daarmee doorgaan. Ondersteund ook door het CIAGO, het Centrum voor Innovatief Agrarisch Ondernemen. Hier ziet je de lijst van de mensen die in onze stuurgroep zitten. En er zitten ook 3 wijndomeinen in. Dus wij zijn eigenlijk de producenten zelf die het lot in handen nemen in hun regio om zichzelf te vertegenwoordigen en hun producten. En onze doelstellingen uiteraard is business, is economie. We zijn niet van plan om met onze auto rond te rijden en een paar flessen te gaan leveren aan een paar restaurants. We zien dat professioneel. We willen connectie hebben met foodservice, met retail en ook met industrie. De methodiek die we doen is met combinaties maken tussen voeding en dranken. We zijn op zich een netwerk en dat werkt inspirerend.
Maar uiteraard verbinden wij ons met de 3 partners van voren. Als voorbeeld ziet je hier Horeca van Zon staan. Ik heb gezien dat straks Marianne ook komt spreken. Maar alvast heel erg onze dank dat wij de kans krijgen om als regio vertegenwoordigd te zijn in foodservice. Dat betekent vandaag dat in heel Vlaanderen men Haspengouwse dingen kan kopen onder de vlag Haspengouw. Dat betekent dat in de winkels van Zon wij vandaag aanwezig zijn, samen als regio gekoppeld. Fruit, groenten, wijnen, ciders en nog een hele reeks andere producten. En dat wij eigenlijk de enige regio zijn die vandaag als regio zich in de markt zet in de foodservice in Vlaanderen. Hier zie je bijvoorbeeld ons eiland op een van hun heel fijne inspiratieavonden, waar we in rechtstreeks overleg gaan met de restauranthouders die komen kijken naar wat wij te bieden hebben. De speerpunten of de werking is gebaseerd op deze principes, maar heel belangrijk is uiteraard, en dat weten wij vanuit Fruit, logistieke ondersteuning. Je moet bij je klant geraken. De andere zijn evident. Wie kan een erkenning krijgen? Ik raad u aan van daarvoor naar onze website te gaan. www.smaak begint hier. Hier ziet je een aantal foto's van alle acties die we doen, van de erkenningen die we doen, van de inspiratiedagen. En ook van de activiteiten die we doen. Kijk eens naar Haspengouw. Haspengouw is zo'n mooie regio. Is een eetbaar landschap. Heeft die identiteit al. Is gekend omwille van die identiteit. Dat toerisme dat groeit bij ons, soms bijna te fel. Het landschapspark. Ik weet niet of jullie, sommigen zijn daarvan op de hoogte, dat wij als park erkend zijn. En daarin zit natuurlijk ook een stukje culinaire beleving waar we gaan rondwerken vanuit dat landschapspark. En op die manier willen we eigenlijk een regio, gelijk Kent bijvoorbeeld, of noem de Provence of bepaalde gebieden in Italië, waar je zegt van die regio koppelen wij aan dat soort type voedsel en voeding met zijn wijnen uiteraard daarbij. Maar de grote vraag die wij ons stellen is, zijn wij fier genoeg als Belgen op onze eigen regio? Want als ik vorige week nog naar een restaurant ga, in een toprestaurant in het hart van het toerisme, en ik vraag een appelsap en ik krijg daar een industrieel buitenlands appelsap geserveerd. Shame on you, denk ik dan, toerisme. We gaan een beetje achter u gaan, we komen u niet de bakjes zelf leveren, maar dat is toch uw eigen identiteit om dat te hosten, om dat waar te nemen. En wij gaan daaraan werken en we gaan die suggesties geven. Maar het hangt natuurlijk ook een beetje af van het ondernemingschap van de horeca zelf. Wij zien dat bijvoorbeeld, kijk naar Genk, het Vennestraatje, hoe die een identiteit ontwikkelen hebben. Als je daar gaat eten, gaat je met plezier, want dat is getypecast. Je hebt dat in Frankrijk, in Engeland. Dus Haspengouw is, en dat is wat je moet onthouden, de culinaire regio van Vlaanderen. Er liggen nog veel opportuniteiten voor ons open. We werken met motivatie, samenwerking en met heel veel ambitie. Zo werken we samen met de kokschool, waar koks in Haspengouw opgeleid worden om Haspengouwse producten te gebruiken. We gaan samen naar beurzen. We zijn geconnecteerd met foodservice. En we hebben de ondersteuning van een fantastische culinaire adviseur die met uw producten pairings kan maken. En die zullen wij dan ook gaan verkondigen. Ik zou zeggen, we gaan samen een mooi verhaal schrijven. De producenten uit Haspengouw hier aanwezig. Of degene die wijn willen planten in Haspengouw. Dan kunnen wij u helpen. En onthoud het, vruchtbare grond, passie en ambacht. Je vindt het in Haspengouw. Alsjeblieft.